Momenteel zien we hier één pomp die we in bruikleen hebben gehad van Guyana, die we hier bezig zijn te installeren bij de sluis Alvarez. De bedoeling van deze pomp is om het overtollig water van dit gebied te pompen in de Suriname-rivier. Deze sluis functioneert op dit moment niet, omdat aan de uitstroomzijde er heel veel slip is, waardoor we de sluis niet kunnen openmaken. Dus strategisch wijs hebben we deze locatie gekozen om de pomp hier te installeren, zodat we het overtollig water kunnen pompen in de Suriname-rivier. Omdat dit een heel gebied hier van Noord ontwatert, zoals Zustersproject, Surivillage, Morgenstone, Beels en andere omliggende gebieden. Het zal sowieso een verlichting hebben op de buurt qua wateroverlast betreft, want heel veel gebieden in Noord hebben verstoppingen, zijn ook laag gelegen. En hoe de sluis niet functioneert, blijft het water hier opstapelen. En met de pomp gaan we dan het water verpompen in de Suriname-rivier, waarbij er wat verlichting komt. En met name vermindering van wateroverlast. De capaciteit van deze pomp is 1,1 kub per seconde. En het is een diesel aangedreven pomp. Heeft u wat geduld? Wij doen er alles aan vanuit het ministerie van Openbare Werken om verlichting te brengen. We hebben momenteel 2 pompen gehad. Dit is één van de pompen dat we hier installeren. De andere pomp wordt ook op een strategische locatie op Pad van Wanica geïnstalleerd. En we doen er alles aan om het wateroverlast te verminderen. En met de installatie van deze pomp, dan komt het wel ten goede voor dit omliggend gebied. We hebben een van de 2 mobiele pompen die we ter beschikking hebben gekregen van Guyana. Vanwege een watersnood van Rahimal. We zijn nu bezig om die noodpomp aan te leggen. De weg moet daarvoor opengebroken worden. De pijp gaat onder de weg door. En de weg is afgesloten voor vandaag. Ik denk dat ze over 2-3 uur al klaar zijn. Zoals het er naar uitziet gaat het behoorlijk vlot en de mensen werken allemaal goed mee. De andere pomp is ten noorden van Sabaku project. En die moet ervoor zorgen dat het gebied bij Clevia, bij Morgenstone, een deel van Blauwgrond in ieder geval wordt ontwaterd. Rahimal is, zoals je weet, is het laagst gelegen gebied. Het was eigenlijk niet bedoeld voor bewoning. Het was een berging voor de hele omgeving. Alle water komt ook hier naartoe. En de enige manier om het probleem bij Rahimal op te lossen is pompen. En we hadden hier een pompgemaal geprojecteerd, dat komt binnenkort. Maar in de tussentijd willen we de mensen van de wateroverlast helpen. En de enige manier is om dan een noodpomp te plaatsen. We doen ons uiterste best om zoveel als mogelijk de mensen te helpen met de situatie die er is. En dit zijn een van de stappen die we gaan ondernemen. Wat er verder gaat komen, er komt een pompgemaal hier. En die moet ervoor zorgen dat het probleem structureel wordt aangepakt. Het ministerie heeft namelijk diverse klachten gekregen van de bewoners van hier. Het gaat namelijk om een huisafvoerverstopping. De vogelzuiger is momenteel bezig om de verstopping te verhelpen. En we hebben gemerkt dat er waarschijnlijk daar duikers, of er zijn duikers daar. En die zijn verzand. En dat zijn ze bezig dan schoon te maken op de zuiger met die vogelzuiger. We zijn momenteel aan de Brokkepondolaan nummer 33. En daar speelt het af, een verstopping. Dit komt door de afzetting die heeft plaatsgevonden door de jaren heen. Met hemelwater, zandmateriaal, want dat hebben we voornamelijk gezien. Het is soms dat we even initiatieven moeten nemen om zo veel als mogelijk de afwateringssysteem schoon te houden. Zodat het water makkelijk afgevoerd kan worden. Daarmee bedoel ik dat de putten schoongemaakt, geen afval, geen blokkades, geen afvaldumpen, vooral bij de rioleringen. Want met de hemelwater gaat het sowieso in de riolering terecht. En dat gaan we
sowieso verstoppingen veroorzaakt. Als boodschap op de samenleving zou ik meegeven om de bergen vooral schoon te houden en onkruid regelmatig te onderhouden, zodat er geen verstoppingen kunnen plaatsvinden. Op donderdag 19 februari 2026 heeft aannemingsbedrijf Unimex werkzaamheden uitgevoerd in opdracht van de afdeling Open en Gesloten Riolering van het ministerie van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening aan de Eldoradolaan ter hoogte van de hoek met de Palumeulaan. Tijdens de werkzaamheden is gebleken dat er sprake was van een inspectieput onder de bestrating. De tegels zijn zorgvuldig verwijderd, waarna de inspectieput daadwerkelijk is gelokaliseerd. Vervolgens is de put leeggezogen en doorgestoken om eventuele verstoppingen te verhelpen en de doorstroming te herstellen. Na uitvoering van deze werkzaamheden is het probleem volledig opgelost en zijn de werkzaamheden succesvol afgerond. In het hart van Paramaribo zorgen goed functionerende afwasteringssystemen ervoor dat onze straten veilig en droog blijven, zelfs bij hevige regenval. De afdeling Open en Gesloten Riolering van het ministerie van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening heeft recent belangrijke werkzaamheden uitgevoerd. Kolken die verstopt waren, zijn grondig schoongemaakt. Door deze schoonmaak kan het regenwater weer vrij wegstromen, waardoor wateroverlast wordt voorkomen en de veiligheid van onze stad wordt gewaarborgd. Het ministerie blijft zich inzetten om Paramaribo leefbaar en goed begaanbaar te houden. Samen zorgen we voor een droge en veilige stad. We zijn nu op diverse locaties bezig met werkzaamheden. Met onze eigen graafmachines, openbare werken, ophalen van lozingen. En de locaties waar we dus dringend nu bezig mee zijn, waar we dringend wateroverlast hebben, proberen we dus eigenlijk een beetje op te lossen, dat het water sneller weg kan stromen. De Casawaolenkreek is één van ze, en met name de omgeving van de Fugustraat. Daar hebben we gezien dat het vanwege de hevige neerslag het gebied onder water was. We hebben dus geprobeerd de vegetatie uit de lozing weg te halen, dat het water sneller kan wegstromen. We hebben dus ook verder werkzaamheden op Davisbuiten, bij OS Davisbuiten. De school was onder water. We zijn nu bezig om de straatlozing op te schonen om het water weg te kunnen krijgen. Verder hebben we dus in het gebied Beekhuizen. Daar hebben we dus een uitstroomzijde van het gemaal die richting de Suriname-rivier gaat. Als die uitstroomzijde dicht is, dan kan het gemaal dan moeilijk het water verpompen. Die zijn we ook bezig met op te halen, dat het water veilig kan stromen. De werkzaamheden worden uitgevoerd in eigen beheer door het ministerie van Openbare Werken met onze eigen operators en onze eigen equipment. Hiermee willen we dus eigenlijk proberen het water, de neerslag dat valt, dat we sneller kunnen afstromen naar de rivieren waar het verwerkt wordt. We zijn constant bezig het op te schonen. We zien dat overal dus de petflessen komen aandrijven, vooral bij de instroomzijde van de gemalen. En die worden dan door ons personeel schoongemaakt, en dat het water kan komen naar het gemalen. En soms heb je dat ook mensen ijskasten gooien en dan verzoeken de mensen nogmaals om geen vuil te gooien in de lozingen, want dat zorgt voor stremming en dat met de gevolgen dat ze dus onder water kunnen raken. Het ministerie van OWRO heeft de afdeling BAU te bereiken op 531 491. Daar kunt u op bellen of u kunt langslopen en dan kunt u dus uw klacht daar deponeren en dan komt het naar de desbetreffende afdeling voor afhandeling. De afdeling Open en Gesloten Riolering van het ministerie van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening
is begonnen met het opschonen van lozingen op verschillende locaties. Deze werkzaamheden zijn belangrijk om wateroverlast tijdens zware regenval te voorkomen, zodat het water goed kan doorstromen. Het ministerie doet een beroep op de samenleving om geen afval in de trensen te dumpen, gelieve het vuil op de juiste plekken te deponeren, zodat de waterdoorstroming niet wordt belemmerd. Laten we samen zorgen voor een betere afwatering en minder overlast tijdens regenbuien. De werkzaamheden die hier plaatsvinden zijn namelijk ophaalwerkzaamheden. Dat werk geschiet zodat die lozingen die jaren al dichtgeslipt zijn, worden opgehaald. Eigenlijk het is via aannemer die een contract heeft met openbare werken. Bij het kleinste regenval loopt overal onder en dat komt doordat die lozingen dichtgeslipt zijn en dicht begroeid. Dus daarom zijn ze noodzakelijk om een ophaalbeurt te krijgen. Het gebied is eigenlijk omrast door pond en wintiwai. En dat zal ongeveer 3 maanden duren, geschatte tijd. Het is uw omgeving, u moet het netjes proberen te houden. Zeg, ik wacht niet gelijk op de overheid om bepaalde stappen te nemen. U woont hier, u kent het geval. Als de berm een beetje, of uw voorgevel een beetje overhoekig is, kunt u alsnog zeggen, hey, nee, ik pak een broskotter of een houwer. En dan hou ik het even een beetje netjes. We hebben dus nu werkzaamheden in uitvoering op Klevia. Het klopt, met een lange boomgraafmachine van het ministerie van Openbare Werken. We zijn dus nu bezig met het opschonen van de instroom van de sluis. Er is een sluis daar en dus voor de sluis is er een berging. En die zijn we aan het schoonmaken, waardoor het water optimaal of vrijelijk kan stromen richting de Suriname-rivier. Het zijn meer reguliere werkzaamheden die we uitvoeren, omdat om die toestroom van het water naar die sluis te optimaliseren. Dus als er gras en begroeiing in zit, dan stroomt het water vertraagd. Het is afhankelijk van de weersomstandigheden en ook natuurlijk de machines die we hebben. Soms kan het zijn dat een machine defect is of zo, maar het kan hooguit 3 tot 4 dagen in beslag nemen. We hebben van het sluizen gemalen, soms verzoeken die binnenkomen, waarbij dus die wordt aangegeven van bij zo'n sluis of een gemaal komt er weinig water om die op te scholen. Dan hoeft het niet specifiek om Klevia te gaan, maar ook andere locaties. Voor de rest hebben wij dus ook een planning voor alle zwaar materiaal die we hebben en die proberen we ook te volgen. Er zijn risico's verbonden, soms heb je dat je machine stuk kan gaan, of je hebt Braziliaanse bijen in de omgeving, dus je hebt al die risico's die je in moet calculeren. Eigenlijk, als je het goed mag zeggen, Paramaribo ligt laag. Als u naar de laatste masterplanstudie kijkt, dan gaat u duidelijk zien dat er veel inundatiegebieden zijn. En een van de gebieden is, waar ik daar heb, dus Klevia bijvoorbeeld, is een laag gebied. Dus bij regenval heb je dat water dan niet snel, het blijft vaker zitten, het is vlak, voordat het stroomt naar de rivier.
problemen verminderen, dan hebben we dus wel investeringen voor nodig. Dat zijn het bouwen van een pompgemaal, waarbij dus het waterniveau gaat kunnen beheren door het verpompen van het overtollig water. Voor de gemeenschap, kijk, we vragen eigenlijk dat de mensen zo min mogelijk rommel gooien in de lozingen. Want soms heb je dat je ijskasten tegenkomt en dergelijke tegenkomt. En die verstoppen eigenlijk de doorstroming naar de uitstroompunten van waar het water eruit moet. En dan heb je dan verstoppingen. En als het minder is, niet gegooid wordt, dan hebben we dus iets minder last van.